أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Voorwaar, Allah gelast u goed met goed te vergelden en wel te doen aan anderen en te geven als aan verwanten. En verbiedt onbetamelijkheid, kwaad en opstand. Hij raadt u aan dat gij er lering uit trekt. Dit vers wordt elke vrijdag in de Khutba Thaniya gereciteerd, evenals de Khutba Thaniya van de 2 Eid-gebeden. Daarin zijn enkele deugden genoemd die Allah de Almachtige ons gebiedt te verrichten. Er zijn ook slechte daden genoemd waartegen Allah de Almachtige ons vermaant. Het eigenlijke teken van een ware gelovige is dat hij handelt in overeenstemming met de geboden en richtlijnen van Allah de Almachtige om zijn geloof te versterken. Anders zullen zij de norm die een moslim in een ware gelovige verandert, niet bereiken. Ik zal de leringen van de beloofde Messias ﷺ presenteren met betrekking tot de deugden die in dit vers zijn genoemd. Dat wil zeggen het bevelen van rechtvaardigheid, het doen van goeds aan anderen en het geven als aan verwanten die hij in verschillende boeken heeft opgeschreven en tijdens verschillende bijeenkomsten heeft verklaard. Hoewel elke instructie over hetzelfde onderwerp gaat, zijn het verschillende vormen van richtlijnen die ons leiden naar een leven in overeenstemming met de geboden van Allah de Almachtige. Hij heeft deze kenmerken en deugden niet alleen genoemd met betrekking tot onze relatie met de mensheid, maar hij heeft ook gesproken over hoe wij een relatie kunnen onderhouden met het opdragen van rechtvaardigheid, het doen van goeds aan anderen en het geven als aan verwanten met God de Almachtige. Hij heeft hierover een zo inzichtelijk commentaar gegeven, dat het ons werkelijk inzicht geeft in de relatie met de Almachtige God, die een gelovige naar nieuwe wegen van geloof en overtuiging tilt. Ik zal nu enkele uittreksels presenteren. Men zou deze moeten overdenken en proberen er een deel van zijn leven te maken. Hierin vinden we een leidend beginsel dat ons verbindt met de Almachtige God
en dat onze aandacht vestigt op het vervullen van de rechten van elkaar. Zo ontstaat er een mooie samenleving die de rechten van Allah en de rechten van de mens vervult. Bovendien is dit precies het principe dat de vrede van de samenleving en van de wereld zal garanderen. Het is echter betreurenswaardig dat het grootste deel van de wereld erop uit is zich de rechten van elkaar toe te eigenen. Of het nu de moslimwereld is of de niet-moslimwereld. Moslims spreken de naam van Allah de Almachtige uit. Maar zij hebben ook alle grenzen overschreden wat betreft het begaan van onrecht in de naam van Allah de Almachtige. Als zodanig is het de plicht en verantwoordelijkheid van de volgelingen van de beloofde Messias a.s. om de geboden van Allah de Almachtige in gedachten te houden en zichzelf te transformeren en ook te proberen de wereld te hervormen. De beloofde Messias a.s. verklaart: God gebiedt jullie rechtvaardig te zijn tegenover hem en zijn schepping. Dat wil zeggen dat jullie de rechten van Allah en de rechten van de mens moeten vervullen. En als jullie in staat zijn om verder te gaan dan dat, dan moeten jullie niet alleen rechtvaardigheid bevelen, maar ook goed doen aan anderen. Dat wil zeggen, jullie moeten verder gaan dan wat verplicht is en God met zoveel oprechtheid aanbidden, alsof jullie hem kunnen zien. Eerst noemde hij de rechten die de mensen toekomen en daarna zei hij dat jullie God moeten aanbidden, alsof jullie hem konden zien. Hij zegt verder: jullie moeten de mensen met vriendelijkheid behandelen, boven het hun toekomende recht. En als u verder kan gaan dan dit, moet u zich losmaken van uw persoonlijke verlangens en doelen, onbaatzuchtig en zonder enig doel. En God aanbidden en zijn schepping dienen. Dat wil zeggen, u moet God belangloos aanbidden en uzelf niet voor hem presenteren met een bijdoel. Evenzo moet u ook de schepping van Allah belangeloos dienen, zoals iemand dat zou doen vanwege zijn nauwe relatie met een ander. Vervolgens, uitbreidend op dit vers en onze aandacht vestigend op het vervullen van de rechten van Allah de Almachtige en hoe de rechten van de mensheid te vervullen, verklaart de beloofde Messias ﷺ verder: allereerst is de betekenis van dit vers dat jullie rechtvaardig moeten zijn in jullie gehoorzaamheid aan jullie schepper. U moet niet onrechtvaardig zijn. U moet dit altijd in gedachten houden en rechtvaardig zijn in uw gehoorzaamheid aan Allah de Almachtige. Zoals er in feite niemand is die aanbidding, liefde en vertrouwen waard is naast hem. Want door zijn eigenschappen van schepping, levensonderhoud en voorzienigheid behoort elk recht alleen hem toe. Wat is rechtvaardigheid tegenover God? Het onderhouden van een relatie van gehoorzaamheid met Allah de Almachtige, en dit te doen omdat Hij onze schepper is en de zelfbestaande en alonderhoudende. De voorzienigheid ligt in zijn handen, want Hij is de voorziener, verzorger en vervuller van al onze behoeften. Als zodanig heeft alleen Hij het recht om vertrouwd en geliefd te worden. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: evenzo moeten jullie geen partner met hem associëren, wat betreft zijn aanbidding, liefde en voorzienigheid. Als jullie dit hebben gedaan, dan is dit de rechtvaardigheid die jullie verplicht is gesteld. Dit is rechtvaardigheid ten opzichte van Allah de Almachtige en die noodzakelijk is om te handhaven. Als u vervolgens verder wilt gaan en de volgende stap wilt zetten, bereikt u het stadium van ihsan. Dit betekent dat u zijn grootheid prijst, dat u zo goed wordt in uw aanbidding van hem en dat u uzelf verliest in zijn liefde op een manier waarbij het is alsof u getuige bent geweest van zijn grootsheid, majesteit en zijn oneindige schoonheid. De volgende stap is van ihsan,
die men God Almachtig niet kan aandoen. Dus de ware strekking hiervan is zich te verliezen in zijn aanbidding, eerbied en liefde. Alsof zij getuigen zijn van zijn grootsheid, zijn glorie, zijn eigenschappen en zijn oneindige schoonheid. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam stelt vervolgens: dan is er het stadium van Ita'i dhil Qurba. En dat betekent het volledig verwijderen van elke oppervlakkigheid en opzichtigheid uit uw aanbidding, liefde en gehoorzaamheid. Het is mogelijk dat in het vorige stadium, wanneer men handelt of zich inspant uit ihsan, dat er een klein aspect van aanstellerij of pretentie is en dat men er een inspanning voor moet leveren. Echter, men moet dan streven naar het stadium waarin deze aanstellerij en pretentie volledig is uitgeroeid. Men zou Allah Almachtig moeten aanbidden met oprechte vreugde en emotie, zijn grootsheid moeten erkennen, hem herinneren vanuit zo'n intieme relatie, zoals zij hun vaders herinneren, en iemands liefde voor hem zou moeten zijn als de liefde die een kind heeft voor hun lieve moeder. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam stelt met betrekking tot het tonen van medeleven in het licht van de rechten die verschuldigd zijn aan Gods schepping en die betrekking hebben op de mensheid, dat dit vers betekent: doe recht aan uw broeders en aan de mensheid en stel geen onrechtmatige eisen aan uw rechten en blijf stevig gevestigd in de gerechtigheid. Neem rechtvaardigheid in acht binnen iemands rechten. Men kan natuurlijk zijn rechten opeisen, mits hij in rechtvaardigheid gevestigd blijft. Er mogen geen ongepaste verzoeken zijn. Als men hiervan wenst over te gaan naar het stadium van ihsan, wat betekent goed doen, als reactie op het kwaad van een broeder. Als iemand u slecht behandelt, moet u hem goed doen. Dit is ihsan. In ruil voor de pijn die hij geeft, moet men hem troost bieden. Als zij u kwaad doen, moet u er naar streven hen gemak en geluk te geven en hen te helpen met welwillendheid en gunst. Daarna is er het stadium van Ita'i dhil Qurba, wat inhoudt dat men al het mogelijke doet voor zijn broeder en het goede wenst voor de mensheid zonder enig verlangen naar beloning. Men moet niet het doel hebben om een gunst in ruil te ontvangen. Maar het moet op een natuurlijke manier gebeuren zonder verlangen naar beloning. Men moet op een volkomen natuurlijke manier behandelen. Net zoals een familielid uit een sterke passie van verwantschap goed doet aan zijn verwanten. Net zoals een familielid goed doet aan een ander familielid. Er is geen bijbedoeling. Het is eerder uit oprechte vreugde. Het is de ultieme volmaaktheid van morele vooruitgang, wanneer men geen persoonlijke verlangens of motieven heeft, wanneer men medeleven toont aan de mensheid, maar uit dit hoogste stadium en vurigheid van broederschap en verwantschap moet uitspruiten, waarbij deze deugd automatisch en instinctief voortkomt, zonder enige pretentie en zonder enig verlangen naar beloning, dankbaarheid, gebed of enige andere vergoeding. Er moet geen enkele wens zijn dat iemand u bedankt voor uw bid of goed voor u doet. In plaats daarvan zou het puur vanwege de band van verwantschap moeten gebeuren. Dit is dus de behandeling die we in de eerste plaats aan elkaar moeten geven en vervolgens, terwijl we de reikwijdte vergroten, ook aan anderen. Vervolgens verklaart de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, terwijl hij dit verder uitlegt met betrekking tot de rechten van Allah. De betekenis van dit vers met betrekking
tot de rechten die men aan Allah verschuldigd is dat men zich aan de rechtvaardigheid moet houden, terwijl men de Almachtige God gehoorzaamt. Want het is zijn recht dat u degene gehoorzaamt die u geschapen en gevoed heeft, en dat te allen tijden doet. Allah schiep u, voedt u en blijft u voeden en u voorzien van wereldse middelen. Dus het is zijn recht dat u hem gehoorzaamt. Als u een groter inzicht hebt, dan moet u hem niet alleen gehoorzamen uit het besef dat het zijn recht is, maar eerder uit ihsan. Ten eerste is er adl, wat betekent dat we hem moeten gehoorzamen met in gedachten dat hij ons geschapen heeft en in onze behoeften voorziet. Vervolgens moet men hem gehoorzamen uit ihsan, want hij is de weldoener en zijn gunsten zijn zo groot dat ze ontelbaar zijn. Begin de gunsten van Allah de Almachtige te tellen en gehoorzaam hem om zijn gunsten. Dit is het stadium van ihsan. Het is duidelijk dat dit groter is dan het stadium van adl, want men houdt rekening met het aspect van ihsan, wanneer men gehoorzaamt. En omdat men altijd het gelaat van de eigenschappen van de weldoener van de mensheid observeert, analyseert en in gedachten houdt, komt het daarom in het rijk van ihsan. Want wanneer men aanbidt, is het alsof men God Almachtig observeert. Dit is dus wanneer er de tint van ihsan is. Niemand kan Allah de Almachtige goed doen. In feite is het herinneren van de gunsten van Allah de Almachtige dat iemand verandert in iemand die goed doet. De beloofde Messias ﷺ verklaarde dat de manier om de gunsten van Allah de Almachtige te herinneren is dat wanneer iemand u een gunst verleent, u zijn gelaat en kwaliteiten in gedachten moet houden. Wanneer u deze in gedachten houdt, ontwikkelt u een hechte relatie met hem. Wanneer deze relatie met Allah de Almachtige is ontwikkeld, zal u hem oprecht aanbidden. Een dergelijke aanbidding waarbij u in uw hart en gedachten houdt dat u getuige bent van God de Almachtige. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: zij die zich aan God onderwerpen zijn in feite van 3 soorten. Ten eerste zij die door de belemmering van de wereldse middelen Gods genade niet duidelijk kunnen zien. Er is een bedekking over hun zintuigen, of zij vertrouwen te veel op de wereldse middelen, waardoor zij de genade van Allah de Almachtige niet echt kunnen begrijpen. En die niet worden bezield door de gretigheid, omdat zij de goddelijke genade niet begrijpen. Daarom is er geen hartstocht in hen opgewekt. Die wordt opgewekt door een waardering van de grootsheid van de goddelijke genade. Nog worden zij bewogen door de liefde, die wordt ingegeven door een begrip van de grootsheid van de weldaden van de weldoener, als zij het ware begrip van Allah de Almachtige niet in hen inboezemen. Zijn goddelijke aanzicht verschijnt niet voor hen. Zij hebben geen aandacht voor zijn goddelijke weldaden. Zij denken niet werkelijk na over de goddelijke voorzienigheid van Allah de Almachtige. Dan kunnen zij geen hartstocht in hen opwekken. De beloofde Messias ﷺ verklaart verder: zij worden niet bewogen door de liefde die wordt ingegeven door een begrip van de grootheid van de weldaden van de weldoener. Zo'n toestand in het hart ontwikkelt zich niet, zoals het hoort bij het zien van de weldaden van een weldoener. Zij erkennen terloops de Almachtige God als de Schepper. Zulke mensen erkennen slechts oppervlakkig God als de Schepper en degene die hen geschapen heeft. Een dieper begrip hiervan hebben zij echter niet.
Zij denken niet na over de details van de goddelijke weldaad die hen een waar begrip van de goddelijke weldoener inprent. Zij denken niet diep na over de rechten die zij aan Allah de Almachtige verschuldigd zijn, omdat Hij de schepper is. Zij peinzen niet diep omdat het stof van de overdreven aandacht voor materiële middelen een sluier overwerpt die hen verhindert het gelaat van de schepper van de middelen waar te nemen. Het stof van de wereldse middelen heeft hen bedekt, waardoor zij het ware gelaat van Allah de Almachtige niet kunnen waarnemen. Zij zijn dus niet in staat de schoonheid van de Barmhartige te waarderen. Zij zijn niet in staat de schoonheid te aanschouwen van degene die de ware weldoener is. Hun gebrekkige begrip wordt verward door hun achting voor de middelen. Met andere woorden, de geringe kennis die zij over Allah de Almachtige hebben, waardoor zij nu eens hun gebeden opzeggen en hun rechten vervullen, en dan weer niet, is in werkelijkheid omdat hun kennis bezoedeld is door de wereldse middelen en materiële aspiraties, waardoor zij het ware gelaat van Allah de Almachtige niet kunnen aanschouwen. En omdat zij de gunsten van God niet naar behoren kunnen schatten, schenken zij hem niet de aandacht die door een juiste waardering van zijn gunsten in hun geest zou worden opgewekt. Zij schenken niet de volle aandacht die hen in staat zou stellen het ware gelaat van de weldoener waar te nemen. Hun begrip is dus enigszins beneveld. Zij zijn niet in staat het gelaat van Allah de Almachtige naar behoren te aanschouwen, omdat zij vertrouwen op hun eigen inspanningen en op de middelen die hun ter beschikking staan. Zij erkennen ook formeel hun verplichting tegenover God, omdat Hij de schepper en de voorziener is. Zij weten dit niet duidelijk, maar geloven dat het aan hun inspanningen en kennis te danken is dat hun werken konden worden voltooid. Tegelijkertijd hebben zij ook enige invloed van hun religieuze omgeving. En daarom zijn zij zich bewust van het feit dat Allah de Almachtige de schepper is die hen heeft geschapen, gevoed en voorzien. Het is dus een mengeling van twee toestanden. Maar in zo'n vermengde toestand kan men het ware gelaat van de Almachtige God niet aanschouwen. Aangezien de Almachtige God van niemand iets verlangt dat de grenzen van zijn verstand te boven gaat, verlangt Hij van hen slechts een uiting van dankbaarheid voor zijn gunsten in het vers Inna Allaha ya'muru bil adl. Rechtvaardigheid impliceert alleen dit soort gehoorzaamheid. De eigenschap van Allah de Almachtige om de Barmhartige te zijn manifesteert zich in zo'n geval. Allah de Almachtige openbaart zijn genade aan zelfs diegenen die het gelaat van Allah de Almachtige niet goed kunnen waarnemen, en schenkt acceptatie aan zelfs deze toestand van hen. Dit is echter de basisfase van de minimumstandaard van een moslim. De beloofde Messias ﷺ vervolgt verder, maar daarboven is er een ander stadium van begrip, dat wij eerder vermelden, en dat bereikt wordt wanneer iemand de middelen veronachtzamend duidelijk Gods genadige en weldadige hand waarneemt en volledig uit de sluier van materiële middelen tevoorschijn komt. In dit stadium vertrouwt men niet volledig op wereldse middelen. In feite is men in staat om persoonlijk getuige te zijn van de weldadigheid van Allah de Almachtige en gaat men verder naar het volgende stadium. Men heeft volledig vertrouwen in Allah de Almachtige en krijgt kennis van het goddelijke. In dit stadium komt men volledig los van de sluier van materiële middelen. Men stelt niet langer zijn vertrouwen op wereldse middelen en stelt in feite zijn volledige vertrouwen in Allah de Almachtige. In dat stadium beseft hij de nutteloosheid en valsheid van uitdrukkingen als ik heb dit succes verkregen door mijn velden goed te bevloeien, of ik heb dit succes verkregen door mijn eigen inspanningen, of ik heb mijn doel bereikt door de gunst van die persoon, of ik ben gered van de ondergang door de zorg van die persoon. Nog stelt men enig vertrouwen in een kwaliteit of inspanning van zichzelf, nog in de hulp of kwaliteit van een ander. Alles wordt een gewone zaak. Veeleer ziet hij slechts één wezen en één macht en één weldoener en één hand.
Dan ziet hij de gunsten van de Almachtige God duidelijk door de minste belemmering die voortkomt uit het associëren van middelen met de weldoener. Wanneer men op deze manier Allah de Almachtige begint te aanschouwen, dan is men getuige van de goddelijke gunsten van Allah de Almachtige. Deze opvatting is zo duidelijk en zeker dat hij in zijn aanbidding van de ware weldoener hem niet als afwezig beschouwt, maar hem opvat als aanwezig. Wanneer een persoon zich bezighoudt met aanbidding en in zo'n staat het gebed verricht, beschouwt hij Allah de Almachtige als voor hem. Een dergelijke aanbidding wordt door de heilige Koran aangeduid als ihsan. Dat is het zich neerwerpen voor Allah de Almachtige, alsof hij voor hen staat. En dit wordt in de heilige Koran aangeduid als ihsan, met betrekking tot Allah de Almachtige. De heilige profeet sallallahu alayhi wasallam heeft zelf deze betekenis aan ihsan toegekend, zoals gerapporteerd in Bukhari en Muslim. Het eindigt hier echter niet. In feite gaat de beloofde Messias sallallahu alayhi wasallam verder. Er is nog een stadium daarboven, namelijk ita'i dhil qurba. Het betekent dat wanneer een persoon blijft kijken naar goddelijke gunsten zonder de associatie van materiële middelen, dat wil zeggen, men blijft getuige van de goddelijke gunsten van Allah de Almachtige, zonder wereldse middelen of enige associatie met het goddelijke, en men heeft volledig vertrouwen in Allah de Almachtige alleen. En God aanbidt met de gedachte dat hij aanwezig is en de directe weldoener is. Hij persoonlijke liefde voor God begint te hebben, wat het ultieme stadium is. Men begint een persoonlijke band te vormen met Allah de Almachtige en er is geen bijbedoeling. Men spreekt niet uit persoonlijke behoefte, maar uit persoonlijke liefde. De voortdurende contemplatie van weldaden wekt in het hart van de begunstigde noodzakelijkerwijs liefde op voor de weldoener, wiens onbeperkte gunsten hem aan alle kanten omringen. Wanneer iemand dit beseft en werkelijk inzicht en kennis ontwikkelt van het feit dat Allah de Almachtige hem voortdurend gunsten heeft geschonken en hij er persoonlijk getuige van is, dan leidt dit ertoe dat men een band van persoonlijke liefde vormt met Allah de Almachtige. Het is een kwestie van principe dat wanneer iemand zo'n band smeet, zijn hart gevuld wordt met persoonlijke liefde voor degene die hem ontelbare gunsten heeft geschonken. In een dergelijke situatie aanbidt hij de weldoener niet slechts uit waardering voor zijn giften, maar uit persoonlijke liefde voor hem. Aanvankelijk aanbidt men Allah de Almachtige vanwege een behoefte van hen. Dan aanbidt men Allah de Almachtige, omdat zij hem als alles beschouwen, wat ihsan wordt genoemd. En dan is er nog een stadium daarboven, namelijk dat men niet aanbidt omdat hij iets nodig heeft, maar dat hij dit doet vanwege zijn persoonlijke liefde die hij heeft voor Allah de Almachtige, net als de liefde van een zuigeling voor zijn moeder. In dit stadium kijkt hij niet alleen naar God op het moment van zijn aanbidding, maar is hij ook vervuld van verrukking als een ware liefhebber. Al zijn innerlijke verlangens houden op te bestaan en een persoonlijke liefde wordt in hem gewekt. En dit is het stadium dat God Almachtig heeft aangewezen als het geven als aan verwanten. En dit is het stadium dat in het vers wordt aangegeven. Fadhkurullaha ka dhikrikum aba'ukum aw ashadda dhikra. Dat is, gedenk Allah zoals gij uw vaderen gedenkt, en zelfs meer dan dat. Dit is dus het stadium waarin men zuivere liefde heeft voor Allah de Almachtige. De beloofde Messias alayhi verklaart verder. Dit werpt licht op het vers Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hier beschrijft de Almachtige God 3 stadia van begrip van het goddelijke. Het derde stadium is dat van de persoonlijke liefde, waarin alle persoonlijke verlangens worden verteerd en het hart zo vervuld raakt van liefde, als een kristallen flesje gevuld wordt met parfum. Naar dit stadium wordt ook verwezen in het vers وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ Wallahu ra'ufum bil ibad. Dit betekent dat, en onder de mensen is iemand die zich weggeeft
Allah's welbehagen zoekende. Allah is goedertieren jegens zijn dienaren. Opnieuw wordt gezegd, Bala man aslama wajhahu lillahi, wa huwa muhsin, falahu ajruhu inda rabbihi. Wala khawfun alayhim, wala hum yahzanoon. Dat wil zeggen, de waarlijk verlosten zijn zij die zich geheel aan God toevertrouwen en die, zich zijn gunsten herinnerend, hem aanbidden, alsof zij hem aanschouwen. Zij hebben hun loon bij God en zij vrezen niet en zij zijn niet bedroefd. Dat wil zeggen, God en zijn liefde worden hun hele doel en hun beloning is goddelijke gunsten. Op een andere plaats wordt gezegd, Yut'imuna ta'ama, miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillahi, la nuridu minkum jaza'an wa la shakura. Dat wil zeggen, gelovigen zijn degenen die uit liefde voor God de behoeftigen, de wezen en de gevangenen voeden, zeggende, wij voeden u om Allah's welbehagen te winnen en wij verlangen van u niets terug of een blijk van dankbaarheid. Hun enige doel is dat zij Allah de Almachtige behagen en dat zij nog meer dan voorheen het goddelijke aangezicht van Allah de Almachtige kunnen aanschouwen. Men zou dus moeten bedenken dat deze verzen duidelijk aantonen dat de Heilige Koran het hoogste stadium van goddelijke aanbidding en rechtvaardig handelen heeft beschreven, als datgene wat wordt ingegeven door de ware liefde voor God en het oprecht zoeken naar zijn welbehagen. Om de ware liefde voor Allah de Almachtige te bereiken, die ook is uitgelegd in de verzen van de Heilige Koran, moet men ook mededogen tonen en een band vormen met zijn schepping. Alleen een ware gelovige die Allah de Almachtige lief heeft, kan werkelijk de rechten van zijn medemensen vervullen. De beloofde Messias ﷺ verklaart, wat verlangt God van jullie? Hij noemde dit toen hij ons raad gaf in zijn boek De Ark van Noach. Dat jullie rechtvaardig omgaan met alle mensen en vriendelijkheid tonen, zelfs aan hen die jullie geen goed hebben gedaan. Nog belangrijker is dat u Gods schepping lief hebt, alsof het uw bloedverwanten zijn, zoals moeders hun kinderen behandelen. In daden van goedheid schuilt een verborgen element van ijdelheid, en zo nu en dan zijn mensen geneigd op te scheppen over hun gunsten aan anderen, maar zo iemand die uit spontaan verlangen goedheid verricht, in de gelijkenis van een moeder, kan zich nooit zorgen maken over ijdelheid. Het hoogste niveau van deugdzaamheid komt dus voort uit iemands natuurlijke verlangen, zoals dat van een moeder. Bovendien heeft dit vers niet alleen betrekking op Gods schepping, maar ook op God zelf. Rechtvaardigheid tegenover God betekent zijn zegeningen gedenken en gehoorzaamheid aan hem betonen. Goedheid jegens God betekent zo vast overtuigd zijn van zijn bestaan, alsof men hem kan zien. En ita'idil qurba voor God kan worden gedefinieerd als aanbidding die niet wordt vermengd door de hebzucht van het paradijs of de angst voor de hel. Want al zou men voorstellen dat nog het paradijs nog de hel bestaan, dan nog zou dat jullie ijver, liefde en gehoorzaamheid aan hem niet beïnvloeden. Dit is de samenvatting van de persoonlijke liefde voor God Almachtig, die in groot detail is genoemd. De beloofde Messias ﷺ heeft ons dit uitgelegd in de Ark van Noach. Vervolgens zegt de beloofde Messias ﷺ, terwijl hij onze aandacht vestigt op het vervullen van de rechten van anderen. Dat betekent dat de Almachtige Allah gebiedt dat jullie rechtvaardigheid betrachten en meer dan rechtvaardigheid is, dat jullie, ondanks dat jullie rechtvaardigheid hebben betracht, verder gaan en vriendelijkheid tonen. En nog meer dan vriendelijkheid is dat jullie zoveel aandacht schenken aan anderen, alsof zij jullie geliefden zijn. En, inderdaad, alsof zij jullie verwanten zijn. Het is goed te bedenken dat er juist deze 3 niveaus zijn. Ten eerste neemt de mens de rechtvaardigheid in acht. Dat wil zeggen dat hij recht vraagt in plaats van rechten te verlenen. Vervolgens, als hij verder komt, komt hij in het stadium van vriendelijkheid jegens anderen. En als hij nog verder gaat, laat hij zelfs het stadium van het tonen van vriendelijkheid aan anderen achter zich. En toont hij medeleven met anderen. Met dezelfde liefde waarmee een moeder medeleven toont aan haar kind. Dat wil zeggen met een natuurlijke passie en niet met de bedoeling om vriendelijk te zijn voor anderen. Dit is de essentie van het vervullen van de rechten van anderen.
De beloofde Messias ﷺ legde de prachtige leer van de islam uit aan niet-moslims. Hij adviseerde de jamaat ook bij verschillende gelegenheden. Bij één gelegenheid adviseerde hij de jamaat zeggende: ga met anderen om alsof ze uw naaste familie zijn. Dit is het hoogste stadium, want in het stadium van ihsan is er enig element van ijdelheid. En als iemand de hem verleende gunst vergeet, zal de ander hem er onmiddellijk aan herinneren dat hij hem die en die gunst had verleend. Maar de natuurlijke liefde van een moeder voor haar kind is geheel vrij van elke vorm van ijdelheid. Als iemand een ander een gunst verleent, herinnert hij hem daar soms aan. Maar een moeder herinnert haar kind nooit aan haar gunsten, aan het kind. In feite, als een koning tegen een moeder zegt dat als zij haar kind zou doden, zij geen straf zou krijgen, zou zij nooit naar de koning luisteren en in plaats daarvan de koning verwijten maken. Dit ondanks het feit dat de moeder weet dat zij zou overlijden voordat het kind de puberteit bereikt, maar vanwege haar aangeboren liefde voor het kind zou zij de zorg voor het kind nooit opgeven. Het gebeurt vaak dat ouders oud worden en kinderen krijgen. Zij zorgen voor hun kinderen en houden van hen. Zij doen dit niet om er zelfs op hun oude dag voordeel uit te halen. Dit wordt een natuurlijk verschijnsel als gevolg van het bereiken van het ultieme stadium van liefde. Dit is wat is aangegeven in de woorden Ita'i dhil qurba. Dit is de soort liefde die men zou moeten ontwikkelen voor God Almachtig. Het zou niet moeten zijn voor het verkrijgen van een beloning of uit angst voor vernedering. De beloofde Messias ﷺ zegt: het laagste stadium is adl, wat betekent dat wat u van iemand neemt, u hetzelfde teruggeeft. Adl betekent evenveel teruggeven als men neemt, wat betekent dat dit het laagste stadium van rechtvaardigheid is. Als men verder gaat dan dit, bereikt men het stadium van ihsan, wat betekent dat men minstens teruggeeft wat men neemt, en zelfs meer dan dat. Dit wordt ihsan genoemd. Dat wil zeggen niet alleen de gunst in natura teruggeven, maar meer dan dat. Het stadium daarna heet Ita'i dhil qurba. Dat wil zeggen dat men met anderen omgaat zoals een moeder met haar kind omgaat, uit de aangeboren liefde die zij heeft en zonder een gunst terug te verwachten. Uit de heilige Koran leren we dat het volk van God vooruitgang kan boeken en dit stadium van liefde kan bereiken. Als men vooruitgang wil boeken, kan men deze liefde voor Allah ontwikkelen. De vastberadenheid van de mens is niet gering. Door de genade van God kan men dit alles bereiken. In feite is het noodzakelijk in het uitbreiden van zijn moraal. Ik geloof dat het volk van God zo ver kan komen dat het liefde kan hebben voor zijn medemensen, die nog groter is dan de liefde van een moeder voor haar kind. Om de rechten van anderen te vervullen, houden zij nog meer van mensen dan een moeder van haar kind houdt. De beloofde Messias ﷺ zegt verder: de staat van adl is die van een rechtschapen persoon in de staat van nafse ammara. Om zich uit deze toestand te bekeren, heeft Allah de Almachtige bevolen dat men adl moet tonen. Als men zich wil bevrijden van het kwaad, moet men adl aannemen, omdat men voortdurend moet strijden tegen zijn basale zelf. De strijd tegen zijn innerlijk om zich van het kwaad te onthouden is een vorm van adl. Bijvoorbeeld, als men een openstaande schuld moet betalen, probeert zijn innerlijke zelf de terugbetaling te stoppen en wenst dat de termijn voor terugbetaling verstrijkt. In zo'n geval wordt het innerlijk nog brutaler, in die zin dat zelfs de wet nu niet in staat zal zijn de lening terug te nemen. Dit is echter onjuist. De dictaten van adl stellen dat men een schuld moet terugbetalen die iemand toekomt. Men moet een verschuldigde schuld terugbetalen. Men kan zich er niet met een of ander excuus of list aan onttrekken. Sommige mensen verslinden de schuld die zij bij anderen hebben en betalen die niet op tijd terug. Soms, als er geen gedocumenteerd bewijs is, ontkennen zij zelf dat zij iets moeten terugbetalen. Toch moeten zij weten dat Allah de Almachtige elke beweging van hen in de gaten houdt. In verband hiermee wil ik vermelden dat er soms geschillen ontstaan bij het lenen en uitlenen van geld, wanneer mensen onterecht vertrouwen stellen in anderen, terwijl Allah de Almachtige bij het lenen en uitlenen van geld heeft bevolen om het schriftelijk vast te leggen. Er staat niet dat omdat die en die mijn naaste familielid is of een goede vriend, het daarom niet nodig is om het op te schrijven. Dit wordt vaak de reden voor geschillen en hierdoor verleidt iemands nafse amara
tot het begaan van slechte daden. Toch is het de plicht van een gelovige om dit alles te vermijden en adel aan te nemen. De beloofde Messias ﷺ verklaart: het is betreurenswaardig dat ik moet zeggen dat sommige mensen geen ijver tonen in deze zaken. En er zijn ook mensen in onze jamaat die geen achting tonen in het terugbetalen van hun schuld. Dit is tegen adel. De heilige profeet ﷺ leidde het begrafenisgebed van zulke mensen niet. Daarom moet ieder van jullie onthouden dat je geen enkele vorm van indolentie moet tonen met betrekking tot het terugbetalen van een schuld. Vermijd alle vormen van oneerlijkheid en bedrog, want dit is tegen het goddelijke gebod dat in dit vers wordt genoemd. De beloofde Messias ﷺ verklaart dan verder: het volgende stadium is ihsan, degene die adel beoefent en de grenzen ervan in acht neemt. Allah de Almachtige schenkt zo iemand de mogelijkheid en de kracht om uit te blinken in deugdzaamheid, in de mate dat men niet stopt bij adel alleen. Eerder, in ruil voor een kleine gunst, beantwoordt men de hem bewezen gunst in grotere termen. Maar zelfs in het stadium van ihsan is er een tekortkoming, en dat is dat de persoon op een bepaald moment de ander herinnert aan de verleende gunst. Bijvoorbeeld, een persoon voedt een ander gedurende een tiental jaren en die persoon weigert te luisteren naar de eerste in een kleine zaak. Dan zou de eerste tegen hem zeggen: je bent me iets schuldig omdat ik je 10 jaar lang heb gevoed. In dit geval verspilt hij de vriendelijkheid die hij in die 10 jaar heeft verleend. Daarom is er zelfs in degene die het stadium van ihsan bereikt een verborgen vorm van ijdelheid. Er is een verborgen element van ijdelheid in degene die ihsan doet. Echter, het derde stadium is waarbij men vrij wordt van alle vormen van onzuiverheden en onreinheid. En dit stadium staat bekend als Ita'i dhil Qurba. De beloofde Messias ﷺ zegt verder: het stadium van Ita'i dhil Qurba is een stadium dat ingebakken raakt in iemands natuur. Dat wil zeggen, in dit stadium verricht men deugden op een manier dat het een deel wordt van hun wezen. Het voorbeeld is als dat van een moeder die haar kind voedt en verzorgt. Nooit denkt de moeder dat wanneer het kind opgroeit, het de kost zal verdienen en in ruil daarvoor de moeder zal dienen. Zelfs als een koning een moeder beveelt te stoppen met het voeden van het kind en het kind als gevolg daarvan sterft, zal zij niet ter verantwoording worden geroepen. Zelfs dan zou een moeder een dergelijk bevel nooit kunnen opvolgen. En in plaats daarvan zou ze de koning zelfs beledigen. De reden hiervoor is dat het voeden van een kind een natuurlijke impuls van de moeder is. Het is niet gebaseerd op enige hoop of angst. Op dezelfde manier kan de mens uitblinken in deugdzaamheid in de mate waarin hij dit stadium bereikt. Dat wil zeggen dat deugdzaamheid voor hem een natuurlijke impuls wordt. Dit stadium staat bekend als mutma'inna. De beloofde Messias ﷺ verklaart: een moeder draagt zelf ontberingen, maar probeert haar kind troost te bieden. Ze gaat op het natte gedeelte liggen als het bed nat wordt, maar legt haar kind op het droge gedeelte. Als het kind ziek wordt, blijft ze de hele nacht wakker en draagt ze allerlei ontberingen. Is er enig element van kunstmatigheid of schijn in wat een moeder voor haar kind doet? Zij doet dit uitsluitend uit oprechte liefde. En het is deze liefde die een gelovige moet hebben bij het uitoefenen van zijn rechten tegenover Allah en de schepping. De beloofde Messias ﷺ verklaart: zo zegt Allah de Verhevene: streef ernaar om zelfs het stadium van ihsan te overstijgen en stijg op naar het stadium van Ita'i dhil Qurba. Doe goed aan de schepping van God met een natuurlijke en aangeboren drang, zonder de verwachting van enige beloning of voordeel of dienst. Uw dienst aan de schepping van God mag geen enkele pretentie of kunstmatigheid hebben. Op een andere plaats wordt het zo gezegd: La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Dit betekent dat het de gewoonte is van een persoon die godvruchtig is en die verheven rangen heeft bereikt, dat zijn goede daden louter ter wille van Allah zijn. Hij denkt er zelfs niet aan dat iemand voor hem zal bidden of hem dankbaar zal zijn voor het goede dat hij heeft gedaan. Hij verricht deugdzame daden puur uit de drang die in zijn hart is gelegd om sympathie te hebben voor de mensheid. Zo'n zuivere leer heb ik nog in de Torah, nog in het Nieuwe Testament gezien. Ik heb ze bladzijde voor bladzijde gelezen, maar heb daarin geen spoor of teken van zo'n zuivere en volmaakte leer gevonden. Dit betekent dat wij bevolen zijn het goede voor het goede te vergelden en de welwillendheid uit te oefenen wanneer zij gevraagd wordt. En het goede te doen met natuurlijke gretigheid als tussen verwanten, wanneer dat gepast is. De Almachtige God verbiedt overtreding, of dat men de welwillendheid oneigenlijk uitoefent. Er moet een evenwicht zijn in de uitoefening van deze deugden. Of dat men ervan afziet wanneer dat nodig is. Men moet verstandig handelen en deze deugden op gepaste wijze uitoefenen.
Men moet geen welwillendheid tonen waar dat niet nodig is, noch moet men weigeren welwillendheid te tonen waar dat nodig is. Er moet rekening worden gehouden met de reden en een gunstig resultaat, of dat u tekortschiet in het betrachten van barmhartigheid tussen verwanten bij de juiste gelegenheid, of dat u het te ver laat gaan. Dit vers beschrijft 3 gradaties van het goed doen. Waar ons is opgedragen deze deugden te betrachten, is ons ook aangeraden redelijkheid en evenwicht te betrachten. En te streven naar een goed en positief resultaat. In wezen is het gebod voor deze daden van goedheid gebaseerd op het nut voor de samenleving, niet op het creëren van chaos. Een moeder, hoewel zij haar kind innig lief heeft, vervult ze nooit de smeek van het kind om vuur te krijgen. Het uiteindelijke doel van het betonen van deze 3 deugden is dus het bereiken van voordeel en verbetering. De beloofde Messias al-Islam vervolgt: de eerste is het doen van goed in ruil voor goed. Dit is de laagste gradatie en zelfs een gemiddeld persoon kan gemakkelijk deze gradatie verwerven, dat hij goed moet doen aan degenen die goed doen aan hem. Elke respectabele persoon kan dit niveau van goedheid bereiken, want het is fundamenteel. Het is geen verheven deugd, maar komt voort uit louter hoffelijkheid. De tweede gradatie is iets moeilijker dan de eerste, en dat is het initiatief nemen om goed te tonen uit pure welwillendheid. Dit is de middelste gradatie. Dit betekent welwillendheid tonen en anderen ten goede komen, ongeacht of zij het verdienen. Dit is het tussenniveau van goedheid. De meeste mensen handelen welwillend tegenover de armen, maar er is een verborgen gebrek in de welwillendheid, dat degene die welwillendheid uitoefent zich daarvan bewust is en dankbaarheid of gebed verlangt in ruil voor zijn welwillendheid. Als de ander zich bij enige gelegenheid tegen hem keert, beschouwt hij hem als ondankbaar. Bij een gelegenheid herinnert hij hem aan zijn welwillendheid, of legt hem een zware last op. Iemand die welwillend is, herinnert anderen aan hun welwillendheid en hoe zij gedurende een bepaalde tijd zijn bevoordeeld en legt daarmee een last op hen die hun draagkracht te boven gaat. De welwillenden zijn door de Almachtige God vermaand: La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Dat wil zeggen, o degenen die goed doen aan anderen, goedheid die op oprechtheid moet berusten. Maak het niet ijdel door hen te herinneren aan de gunsten die je hun hebt bewezen, of door hen schade toe te brengen. Allah de Almachtige heeft zulke mensen gewaarschuwd dat hun goedheid geen nut heeft. Als zij liefdadig zijn, moeten zij weten dat liefdadigheid op oprechtheid berust. Als men hun gunsten etaleert, dan is alle goedheid tevergeefs. Het Arabische woord voor welwillendheid is afgeleid van een wortel die oprechtheid betekent. Als het hart niet geïnspireerd is door oprechtheid bij het verrichten van welwillendheid, dan is het verrichten ervan geen welwillendheid meer en wordt het louter vertoon. Daarom zijn zij die welwillendheid betrachten door de Almachtige God vermaand, hun welwillendheid niet door verwijten of woede nutteloos te maken. De derde graad van goed doen is de barmhartigheid tussen verwanten. De Almachtige God bepaalt dat er in deze graad geen idee van welwillendheid of verlangen naar dankbaarheid mag zijn, maar dat het goede gedaan moet worden uit zo'n gretige sympathie als bijvoorbeeld een moeder haar kind goed doet. Dit is de hoogste graad van goed doen die niet kan worden overschreden. Maar de Almachtige God heeft aan al deze vormen van goed doen de juiste tijd en plaats verbonden. Het bovengenoemde vers geeft duidelijk aan dat als deze deugden niet op hun juiste plaats worden uitgeoefend, zij ondeugden worden. Dit is ook een waarschuwing. Als deze deugden niet op hun juiste tijd en plaats worden uitgeoefend en een middel zijn tot chaos in de wereld, dan worden zij ondeugden. Als bijvoorbeeld de billijkheid haar grenzen overschrijdt, zou zij een ongezond aspect aannemen en onfatsoenlijk worden. Het volgende deel van het vers met betrekking tot het beschermen tegen ondeugden wordt hier ook genoemd. Op dezelfde manier zou misbruik van welwillendheid een vorm aannemen die door verstand en geweten wordt afgewezen.
En op dezelfde manier zou welwillendheid tussen verwanten tot overtreding worden. Het Arabische woord voor overtreding is baghi. Dat staat voor overvloedige regen die de oogst verwoest. Een tekortkoming in de nakoming van een verplichting of een overmaat in de nakoming ervan zijn beide baghi. Of er nu een tekort is in wat verschuldigd is, of een teveel. In beide gevallen wordt het baghi. Kortom, welke van deze drie kwaliteiten ook verkeerd wordt uitgeoefend, het wordt bezoedeld. Daarom zijn het alle drie kwaliteiten die worden bepaald door de inachtneming van plaats en gelegenheid. Men moet bedenken dat rechtvaardigheid of welwillendheid of barmhartigheid tussen verwanten op zichzelf geen morele kwaliteiten zijn. Het zijn de natuurlijke voorwaarden en vermogens van de mens, die zelfs door kinderen worden vertoond voordat zij hun verstand hebben ontwikkeld. Het verstand is een voorwaarde voor de uitoefening van een morele kwaliteit. En er is ook een voorwaarde dat elke morele kwaliteit op de juiste plaats en bij de juiste gelegenheid wordt uitgeoefend. Er zijn verschillende andere aanwijzingen in de Heilige Koran betreffende welwillendheid, die alle onderworpen zijn aan de voorwaarden van plaats en tijd. Met andere woorden, deze deugden zijn genoemd met specificiteit naar wat er voor nodig is. Zo heeft de beloofde Messias ﷺ ons deze deugden door verschillende middelen en voorbeelden bijgebracht. Met betrekking tot het uitoefenen van goedheid en welwillendheid vertelt de beloofde Messias ﷺ ook een persoonlijk voorval. Hij verklaart: welwillendheid is een buitengewone kracht die iemand in staat kan stellen zijn grootste vijanden te overwinnen. Er was een man in Sialkot die met iedereen ruzie had. Met geen enkele persoon had hij vrede, in die mate zelfs dat zijn familie en vrienden hem beu waren geworden. Ik behandelde hem met eenvoudige daden van vriendelijkheid en in ruil daarvoor gedroeg hij zich nooit slecht tegenover mij. Als hij mij ontmoette, sprak hij zelfs met respect. Evenzo kwam er een Arabier bij mij thuis die fel gekant was tegen de Wahhabis. Zelfs wanneer Wahhabis in zijn aanwezigheid werden genoemd, brak hij een laster tegen hen uit. Ook toen hij hier kwam, begon hij de Wahhabis te belasteren. Ik lette niet op hem en bediende hem goed. Ik maakte zelfs een goede maaltijd voor hem klaar. Toen hij op een dag in zijn woede de Wahhabis aan het belasteren was, kwam er een man naar hem toe die zei dat de persoon die hem ontving ook een Wahhabi was. Hij verwees naar de beloofde Messias ﷺ. Daarop werd de man stil. De beloofde Messias ﷺ verklaart: de man die mij een Wahhabi noemde, had geen ongelijk, omdat ook ik geloof in het aanhangen van de Sahih Hadith na de Heilige Koran. Toch vertrok de Arabier een paar dagen later. Daarna ontmoette ik hem opnieuw in Lahore. Hoewel hij in het verleden een absolute afkeer had om zelfs maar een Wahhabi onder ogen te komen, nam zijn oude woede en haat af, omdat hem grote gastvrijheid werd betoond, en hij begroette mij met vriendelijkheid en liefde. Hij stond erop dat ik hem vergezelde naar een kleine moskee, waar hij was aangesteld als imam. Hij zette me daar neer en begon de pankha over mij te bewegen, zoals een bediende dat zou doen. Hij was zeer gastvrij en wenste dat ik met hem thee zou drinken, alvorens te vertrekken. Zo ziet u de kracht van vriendelijkheid om een verandering van hart teweeg te brengen. De beloofde Messias ﷺ verklaart dan: er zijn twee soorten moraal. Ten eerste is er de moraal die beschreven wordt door hen die in deze moderne tijd zijn opgevoed. Zij verontschuldigen zich en spreken met ophemeling, maar hun harten zijn vol huichelarij en kwaadaardigheid. Een dergelijke moraal staat haaks op de Heilige Koran. De tweede soort moraal komt voor uit waar mededogen en is vrij van hypocrisie en ophemelende woorden, zoals God Almachtig verklaart: Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Dit is een volledige en volmaakte methode en elke volmaakte methode en leiding is vervat in het woord van God. Zij die zich hiervan afkeren kunnen elders geen leiding vinden. Een goede leer heeft invloed en zuivert het hart. Als u degenen die ver verwijderd zijn van zo'n leer nauwkeurig observeert, zal u zeker onzuiverheden in hen vinden.
Men kan nooit zeker zijn van het leven, daarom moet u vooruitgang boeken in gebed, oprechtheid en zuiverheid. Dit is een advies voor ons van de beloofde Messias alayhi salam om vooruit te gaan in onze aanbidding, eerlijkheid en zuiverheid. De beloofde Messias alayhi salam verklaart verder: ik raad jullie herhaaldelijk aan om nooit de reikwijdte van jullie mededogen te beperken. Verder om mededogen op de juiste manier te tonen. Volg dit gebod van Allah Almachtige. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Dat wil zeggen, denk aan rechtvaardigheid bij het uitoefenen van goedheid. Toon vriendelijkheid in ruil voor hen die uw vriendelijkheid tonen. Daarna is het tweede stadium om nog meer vriendelijkheid te tonen dan u door anderen wordt getoond. Dit stadium staat bekend als ihsan. Hoewel ihsan een belangrijke deugd is en boven het stadium van rechtvaardigheid staat, is het mogelijk dat een welwillende pronkt met zijn daad van welwillendheid. Er is echter een stadium boven alles waarin iemand goedheid uitoefent puur uit liefde. In zo'n stadium is er geen vertoon van welwillendheid, vergelijkbaar met hoe een moeder haar kind opvoedt. Een moeder verwacht geen beloning of vergoeding in ruil voor de opvoeding van haar kind, maar een natuurlijke liefde voor haar kind drijft haar ertoe al haar rust en comfort op te offeren ter wille van haar kind. De beloofde Messias alayhi salam vervolgt: zelfs als een koning haar zou bevelen te stoppen met het voeden van haar kind, zou een moeder de koning verwijten maken. Goedheid moet dus uitblinken tot een stadium waarin het natuurlijk wordt. Wanneer iets ophoudt kunstmatig te zijn en natuurlijk wordt, bereikt het een staat van perfectie. De beloofde Messias alayhi salam verklaart: Allah Almachtige heeft u verordend om rechtvaardigheid te betrachten voor de hele wereld. Met andere woorden, neem wat u verdient en behandel de mensheid met rechtvaardigheid. Bovendien is het u opgedragen vriendelijkheid te tonen aan de mensheid. Dat wil zeggen, toon niet alleen vriendelijkheid uit verplichting, maar ook uit welwillendheid. Zelfs in het stadium van welwillendheid schuilt een verborgen fout, want iemand die welwillendheid betoont, kan zich op zijn welwillendheid beroemen in een staat van ontevredenheid. Daarom staat aan het eind van dit vers dat goedheid in haar volmaaktheid lijkt op de vriendelijkheid die een kind van zijn moeder krijgt. Die goedheid komt voort uit liefde die inherent is en niet gemotiveerd wordt door enige beloning. Een moeder overweegt zelfs niet dat het kind de gunst van haar welwillendheid zal teruggeven. Dit is dus het derde en volmaakte stadium van goedheid die aan de mensheid getoond kan worden, bekend als ita'i dhil qurba. Zo wordt ons bevolen niet alleen goedheid te betrachten jegens ons eigen volk, maar jegens de gehele mensheid, zonder enige verwachting van beloning. Het is in dit stadium dat men God Almachtig kan vinden, zoals in verband met het vormen van een relatie met hem is vermeld. In zijn boeken en bijeenkomsten heeft de beloofde Messias alayhi salam hier grote nadruk op gelegd. Van de vele kwaliteiten van de islam heeft de beloofde Messias alayhi salam deze leer als een van de grootste kenmerken meegegeven. Het is onze plicht om in overeenstemming met de leringen te handelen, om in onze relatie met Allah Almachtige hoger op te komen en de rechten van de mensheid te vervullen. Mogen Allah Almachtige ons in staat stellen ons leven in overeenstemming met deze leringen door te brengen. Mogen wij de normen van onze aanbidding op uitstekende wijze verhogen en de rechten van de mensheid vervullen. Mogen wij in het bijzonder wederzijde liefde en mededogen zodanig bevorderen dat we een voorbeeld worden voor de rest van de wereld. Mogen Allah Almachtige ons in staat stellen hiernaar te handelen en zo de rechten van onze belofte van trouw te vervullen. Een voorwaarde voor het beloven van trouw aan de beloofde Messias alayhi salam is het tonen van mededogen met de mensheid. Mogen elke vrijdag dienen als herinnering voor ons om vooruit te gaan in goedheid en onszelf te hervormen wanneer we deze woorden van Allah Almachtige horen. Zo niet, dan zullen wij ons niet onderscheiden van anderen. Mogen Allah Almachtige een duidelijk onderscheid manifesteren tussen ons en anderen, zoals de beloofde Messias alayhi salam op een bepaald moment met veel pijn heeft vermeld. Blijf bidden voor de situatie in Pakistan. Om vroomheid te verspreiden, zullen wij doorgaan in onze inspanningen. En zij die een kwade natuur hebben, zullen doorgaan in hun onrechtvaardigheden. We kunnen hen niet uitdagen in hun slechte manieren. Het enige wat we kunnen doen,
is ons houden aan de geboden van Allah de Almachtige. Bid altijd dat Allah de Almachtige ons geloof mag beschermen en het nooit mag laten verslappen. Mogen wij een band met Allah de Almachtige aangaan, zoals die van Ita'id al-Qurba. In zo'n geval zullen wij de zegeningen van Allah de Almachtige nog meer ervaren dan voorheen, als God het wil. En mogen Allah de Almachtige degenen vernietigen die in de ogen van Allah de Almachtige de vijanden zijn en niet meer te hervormen zijn. Wanneer wij een band met Allah de Almachtige aangaan, dan zullen wij, als God het wil, getuigen zijn van de vernietiging van de vijand. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر